Ziekenhuizen worden heel dit alerter op het signaleren van binnenmishandeling en huiselijk geweld. Dat staat ziekenhuis het Jongerskans op het Jereveen. Het Algemeen Dagblad brengt juist een verhaal dat ziekenhuizen een protogevallen van binnenmishandeling hoe de holle joggen. Bij het Jongerskans krijgen nieuwe medewerkers in de zorg verplicht een training over het onderwerp. In ziekenhuis Sionsberg in Dokkum wordt juist de polykliniek kaakchirurgie openen. Na de fusie met Nijs-Smellingen gaan 2 kaakchirurgen nu Drachten nou in Dokkum aan de slag. Daarvoor is een deel van het ziekenhuis verbouwd. Het werk op de polykliniek besteedt uit het voortgaan van verstandskiezen, wortelkanaalbehandelings en orenchirurgische ingrepen. De betellen oplage van de papieren Ljouwte krant is het eerste jaar maar 4,2% achteruit gaan. Dat blijken nu cijfers van oplageonderzoeksinstituut HOI. De Ljouwte is net de enige krant die het abonnees kwijtrekken. Het Dagblad van het Noorden borken ze wat 6% achteruit. De oplage van het Fries Dagblad groeide, maar ze wat een heel procent. Joen en vannacht is het bewolkt. Het wordt 10 graden en er ziet ze wat geen wien. Morgen, meest bewolkt. De temperatuur komt op 17 graden. Het blijft droog, de wien is zwak en komt uit het noorden.